heet Queen of Hearts. Wij gaan de Atlantische Oceaan overroeien voor het goede doel, het vrouwenhart. Wij doen dat voor het onderzoeksteam van het UMC Utrecht. Onderzoek van Hester den Ruiter en daar willen wij aandacht voor vragen. Het is nog altijd zo dat er op dit moment 57 vrouwen per dag overlijden aan een hartaanval. En dat is eigenlijk, willen we dat getal naar beneden brengen en daar is gewoon heel veel onderzoek voor nodig. Wij zijn de Atlantic Dutchies. 12 december doen we mee aan de Talisker Whisky Atlantic Challenge. The toughest row. Je kunt sowieso op de site kijken van de Talisker Whisky Atlantic Challenge. Daar lees je alles over de manieren van opgeven, aanmelden en hoe het er allemaal aan toe gaat. Ik ben Martijn Leduc. Ik ben man van Marieke Leduc, een van de deelnemsters. En vandaar ook sponsor van de boot. Als onderneming op zich vind ik het ook fantastisch. Mijn bedrijf vind ik ook actief op zee en in de offshore. En daarom vind ik dit ook wel echt iets wat bij ons past. Er is veel onderzoek naar hartfalen en hartproblemen. Maar er zijn voor vrouwen specifieke klachten die eigenlijk niet erkend zijn. Dus daarom wordt er extra onderzoek gedaan naar specifieke klachten die vrouwen kunnen hebben voordat ze een hartaanval kunnen krijgen. Dus voor mannen is dat heel bekend, symptomen en waar naar gekeken wordt. En voor vrouwen is er eigenlijk nog weinig onafhankelijk onderzoek geweest. En dat is het doel waar deze dames voor roeien. En weet je, en deze dames, ja, we hebben allemaal een passie voor de oceaan, in ieder geval voor het roeien. En dit gaan we gewoon met elkaar doen. Ik ben zo bang dat ik iemand gewoon wordt snipperen. Dat hoor je vanzelf. Ja, nee. We hebben een brander waar we heet water op kunnen maken. Dat is eigenlijk binnen 30 seconden is dat op temperatuur. En dan hebben we zakjes voeding. Ja, in allerlei smaken. Macaroni, smaak, spaghetti, bolognese, hutspot idee. En dan vul je het water, je laat het 10 minuutjes staan en dan heb je een maaltijd van 1000 calorieën. En daarnaast worden we ook bijgestaan door een bedrijf dat voor ons de supplementen regelt. Ja, dan kun je denken aan isostonen, repen, probiotica, magnesiumtabletten, eigenlijk alles wat er nog omheen komt. We hebben allemaal een trainingsschema, ieder voor zich, waarvan wel 3 dagen in de week krachttraining. Nou, dat doen we eigenlijk allemaal in de sportschool. In het begin dit jaar hebben we natuurlijk ook heel veel thuis getraind. En we hebben een speciale roeimachine, alle 4, van RP3. Daar trainen we dan, het is een standaard uurtje, elke maandag 5 uur. Gaan we met z'n allen online thuis op die roeimachine om zo 1 uur tot 2 uur gewoon non-stop te roeien. Ik ben Renate de Bakker en ik ga de oceaan overroeien. Ik ben Holman Roelvink, ik ben de vriend. En voor hoeveel dagen denkt u dat u gaat gaan missen? Nou, ik gok op 60 dagen. En u denkt? Ja, ik wil in 40 de overkant bereiken. Als je een kans krijgt om iets voor het eerst in je leven te doen, om zo'n grote uitdaging aan te gaan, dan moet je dat gewoon doen. Maar ze zeggen wel eens dat je naïef genoeg moet zijn om te beginnen en koppig genoeg om door te zetten om aan de overkant te komen. Succes. Dank u wel, dank u wel. Ja, hij kan in verschillende standen. Dit zit heel goed mooi op de neus. En dit randje, dat zit dan net boven je wenkbrauwen, dus dan komt het zweet niet in je ogen. Dat is heel vervelend. Je hebt 1,6. We zijn echt super blij met deze. We weten ook niet welke